Even terug naar de basis. Kulturu TV. Wat is Kulturu TV? Kulturu TV is het platform waar het hart van Suriname klopt. Een plek waar stemmen gehoord worden, verhalen verbinden en de community centraal staat. Dank jullie wel. We zijn nu met 50.000 abonnees op Kulturu TV. Elke view, elke like, elk bericht. Jullie maken dit mogelijk. Wat begon als een idee is nu een groeiend platform. Vanuit Suriname en ver daarbuiten. Jullie support geeft ons kracht om door te gaan. We brengen verhalen die inspireren, nieuws dat verbindt en mensen die impact maken. Samen bouwen we naar iets groters, elke dag opnieuw. We doen dit voor de samenleving, voor jou. En dit is nog maar het begin. Blijf kijken, blijf delen, blijf geloven in Kulturu TV. Want met 50.000 abonnees zijn we niet meer te stoppen. Dankjewel dat je deel bent van onze reis. Jouw stem telt, ongeacht je achtergrond, gender of politieke mening. Bij ons heb je een plek. We bouwen aan een platform waar iedereen gehoord wordt en waar verhalen samenkomen. Blijf volgen, blijf delen, blijf liken. En volg ons ook op Facebook, TikTok en Instagram. Kulturu TV, van jou, voor jou. Ja, brada, jou de baka Kulturu TV speciaal voor jou. Hier, dat is ja, de VCB Bank, natuurlijk, Hartjestad natuurlijk. Natuurlijk wel lukken de man voor takwantori. Ai, fijde. Fijde, brada. Mina Laurens Baigadi. Mooi man, Laurens. Baiga himself, Baiga. Baiga, the man himself. Mooi man. Ai, Baiga, wel lukken voor asane going sanang. Fai you firi, fai going sweetie sanang kondre. Wel, telek nou, ane go even boom. Ane go boom, stref even na kondre boom. Want dat samsa, a president en a vice-president, neko overeen. Bepalen de post a president en vice-president, a mane rokos nanga amang, a man roko mose lusu. So mek a her kondre tai even. Maar dat is sa, want dadelijk afvallen ook was stemmen, sa. Wel, mek a rekere dis gwa oso. Mek VP, bravo Ronnie Brunswijk, mek amantang, luka kondre wan nama ye puina kondre jaso. Maar telek nou, santoki next amane du juni na kondre. Next amane du. Kinderen bijslag, zuster, skoutu, nekis bumoni. Telek nou, santoki, lek president, ne du en boom even na kondre jaso. Dus nou, lek vast aan ego, de at trute we jere dat die dressing de nangar sanati. Ja, president ne du en boom, de sandat no man mankeri nooit in wan kondre. Skoutu, zuster, je vrouw. De sandat no man mankeri. Maar president ne du na vice-president, ego uit in saka en je pa volk telek nou. Maar dan dadelijk is maar Augustem, je dacht nou vice-president Ronnie Brunswijk naar Emus doen. Na Emus doen, na ewo potenji. Want na maar dat aba atiga kondre. Maar santoki faral wekwezen. Maar toch maar aan biggie van ons mee, want we lopen taki de wanjama te 5. Nooit aan Euroko na shitaki. Luku de zuster, luku de smafa we pina na kondre. Ane go, luku we hustle jaso, hustle ne go. Smane waka yeshi aanloop. Smano de na kondre swan satra. Dus Ronnie Brunswijk moest jaren waka jono. Ja. Oké, if je lukt a kondre no, want men lukt me waka me shi dat hey, samsa, want de mij cringe toch? Want men lukt tapagro, me shi rommels. Luk a her kondre morso. Na me ki de man krima brezi. De mij kriming afentu. Tronsa samus kring regelmatig. Men lukt a sanja tu. Ja. Me lukt met tak zo, wallo doti. Of de man moest gaan haraka presi. Want me lukt vakan. A her kondre doti. Asansi president no be make de soort fout dis nooit. Nooit moest make de fout disi. Look a kondre. Is refreshi to? Anos mai tak moro. Maar misschien water kan hij bouwen de machine. Jaren water kan te bouwen en man babawete. Zo met jaren de man de bezig naar Sandati. Make de hordes voor de kerk. Dus Anokong. Anokong. Make de man go also met contra rekeres dong. Brunswijk na contra rekering. Me kama yep seta kondre ja. Oké. Je hebt ons aan het voet takkie was mo sluit. Je hebt ons aan het dat dat niet wat tak tegen volk.
Ja, mi want kan afvallen. Tak toga stembus, u stembewust, u luku asma sa ye pa kondre, dat potengi. Dan mi want kan afvallen. Telegno. Ja man, we taki grand tangi di confessa camera en mek alles wakabonje. Oké. Ja, brada, sa Joude Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in de stad, Hartjestad. En natuurlijk Totoro, president Weluku Pedesmade Futak Chintori. Dag mensen, Faude, alle brada Faude. Ja, ode, mooi. Ja, man. Ja, maar met baro alles bonga sweet odi. We si atori spang ta bakara kondre ko mopode. Da u kontaki ko taki yang ade sama. Fa sanego sana konde. Fa situasi de wo go stem Johnson fa go. Well, anego so best. Ai wanda kondre je ziet dat spannend dus ja, het systeem ano buon en ano kan go so doro. Aan kan go so doro. We ondervind dat aan ne waka shuti alasan ne dry like from dry en dat make i fast fa asane go. Dat want ook go na stembus. Dat na zeker. Dat na zeker. Zeker ook go na stembus. Dus zo sabik ba is je kleuring. Dat na 100. I want pitches zo maning. Well, de male kuija da bijna is horik ba. Na abop men denk ik. Abob. Dat wat ik na abop, maar fai go na ngayum brada. Ai mi de. Fai go na kontra, fai firi. Ane go bung money no de next no mando. Via pay broka her kondre. Ja. Maar dan worden de mij regeer samen, abop nga via pay regeer samen. Dat samsa. Wat kotak de ala tuwin baka dat mag go lang, dat san go doro. Well, dat minus tap gide man. Maar wina abop. Ja, wina abop. Yuna abop. En mevrouw van you en Chatori? Na, soms even Chatori. We de janga pina inya konde nia. Konde ya so akonja be dai so ma di de sama ya tikia konde ya hi konde fadon. Dus no ya wabifu asan mukenki wasago so do we de janga pina ala de pikifu na ipo igwasi komoni na ide. Next na ide ya mambai wansani. Dus no ya abapa bifu tikia konde ya so meke do de wanta fasi. Yero ni Brunswick me begiala sama meke stem ne tapu meke wan kenki kwa inya konde ini. If Ronnie Brunswick win, sana eerste san samus change, sam amus verander. So, eerste sani. Sana voor sani. Well, na alibi lek fauta kikba. Uroko musde, moni musde tak ukan libi vrij in a kondere. Want dan een soort drukking, een soort spanning. Ja, dus daar. Apis dat moest man zitten. Apis dat die, dus die weet dat dat door aan de gobung abedrai moro die bouwt bij de kota keso. Well, ja,ผมรู้แค่dat uno tak direct ka ai moro drai, maar ja, we mek moeite dat die. Bon, dus we alek van verstaan, dus zeker we gaan stem, want toen taki want change moest komen. Ja, dat rasani am komoro frei. Adatra ang adem chimu gaskoro. Ja. Faf tap say, wat soort say umopokong? Marowena. En faf dat say. Skoro ne drai bum fasi. Ja. Okay. Abon wabosa nete futaki, kade mi na aksi wansani, kade wataki asadat mi wan takete. Suma wantak wansanete. Mi wantak wansanete. Te fei pei sidon bika saude aso me sitaki au ton president. Da fossa sa mu do me que saka kurs. Da cha kurs saka, da den prei sefi mu saka. Da te den prei saka, da we bomo bum. We no wanjanga about abe wo kwa be de sotanga. Ma no ya dede we dede. No na dia di mo dede we dede. Ye me kele sama me ke o stem me ke wan kenki mu kon. Me ke bara fo si do me ke o si wan ta fasito. We dede wa poitan so godo. Ja, dat in bewantak kelas. Dat wantaki. So, wabi sama a Holland bakara kondre di wantak odi wande luku. Wabi sama say wantak odi te. So, ja, we aden smafu, den sabu persoonlijk toe. Isap te de familie, da familie sap familie.
Dus dan me bar Aladdin smap me sande na terakondre. Me bar de wan bigodi. Mooi zo, we bar alasma was sweet ode wat was aftakete. Alasma we bar odi, alasma ja, me bar ana Christine, Paulette, ala de me bar odi. Ja, Vanessa, ala de we bar odi. Me bar alasma waudi, de sama via Frankrijk, Duitsland, Europa, alasma me bali wan sweet odi. Bombi Jody vanuit Suriname. Alasma de Luko, dus nog een stem. Stemmen. Mensen, de verkiezingstijd komt eraan vanuit Suriname. We gaan verder kijken naar wie nog wat te zeggen heeft. En dan we komen zo bij u terug. Ja, Brada Sajau de Baka. Kulturu TV speciaal voor jou hier. Suriname. Natuurlijk. En natuurlijk, je weet het, verkiezingstijd. En dan kijken we waar zijn de mensen. En natuurlijk, wie kent hem niet. Bix, hij is de man hier op straat natuurlijk. En Amasaba Passie, Amasaba Strati. Dus vandaag zijn we hier met Siki Bix. En we gaan hem vragen, meneer Bix, Vaigo. Het gaat zijn gangetje. Ja man, mijn baard is maar Holland ook toe. Sabi toch cultuur TV, drapo begin. Isabi toch. Dus mijn bericht dat u door Ivo Bakanami, isabi toch. Eigenlijk mislag me op vastkoren die Sibba, isabi. Geweldig. En wij zijn trots om te zien van Asan en Waka. En we zijn blij voor Chare Waka. Goed, mensen, we zijn verkiezingstijd. Faya Shatori, Faigo. Het gaat redelijk goed, isabi toch. Alles mij voeren en propaganda. Zolang het eerlijk verloopt en zolang het niet agressief verloopt. Dus coherentie, verdraagzaamheid is belangrijk tijdens het politiek voeren of tijdens propaganda maken. Is het belangrijk dat we verdragen van elkaar. Dat is zeer belangrijk. Op dit moment zien we dat het is gaande. Het is propagandatijd, op dit moment zien we ook dat een NDP zit kon. Samen met, hoe zie je het? Goed dat je de mag stem, hè? Zij wat tegen volk, want je moet nagaan. Sommigen zijn zwevende kiezers. Zij moet tegen de zwevende kiezers. Die zwevende kiezers ga je altijd hebben. Wat ik zou willen zeggen om motiveren, dat ga stemmen, je weet waarvoor we gaan. Isabito, vooral als je kinderen thuis hebt, zweef niet meer. Ga stemmen, Isabito. Dan mag je je stem ook laten horen als het niet goed gaat. Maar je hebt wel gezien wat het niet moet zijn. 17 februari, die is daar. De man zoet uno, de man trangas uno, de man voor uno. Isabito, voor het is misschien zo voor staking in het systeem in de 5 jaar die stand. Dus zweef niet verder, kook ook geen vernieuwing. Laten we geen mensen zetten die steunten met het land. Het gaat niet werken. Dat gaat helemaal niet werken. Dat wil ik zeggen tegen die zwevende kiezers. Als je kijkt naar de afgelopen 5 jaar. Soms, maar ik vergeet die boys. Mensen vergeten soms. Wat is jou echt nagenoeg bijgebleven dat Edis nog kan morgen? Zo kan het niet meer. Hier moeten we ze op afrekenen. Armoede, vrije geneeskundigen, dus medici. Op alle vlakken hebben deze mannen het laten vallen. Ze hebben niet goed gedaan. Het klopt geen hol, 5 jaar lang, zo de man de man strava volk. Als ik aan foto dotti, hij is er aan dotti. Dus alles aan niks niet klopt. Maar corruptie, 10 punt. Corruptie, 10 punt. Tekst maar grond, 10 punt. Alleen maar corruptie. De 5 jaar is aan sta. Ze zouden het beter doen. Nu komen ze weer met diezelfde stommiteit op je af. Wat denk je dat ze doen? Ze komen zeggen wat deze regering heeft gedaan. Ik wil niet meer weten wat Santok heeft gedaan. We hebben gezien wat hij heeft gedaan. Dus wanneer jullie propaganda nu voeren jullie het op niveau. Kom maar zeggen, wat ga jij doen als politieke partij? Snap je? Isabito, de regering ik laat het afweten. Ze hebben niets goeds gedaan. Alles was negatief. Negatief. Oké, maar is positief. Wat aan deze kant? Oké, dat was wel positief. Grondconversie is ook weer een voordeel van hun. Ja, toch, wie de meeste gronden. Ja, toch? Dus het brengen naar eigendom. Dat is eigenlijk misschien een positief iets van ze. Maar het is ook een voordeel van hun. Isabito, wat dan helemaal op de grond. Isabito, dus eigenlijk, wat zeggen ze? Wie de kruis draagt, zegent zichzelf, no? Zoiets moet het zijn. Dus dat hebben ze precies gedaan. Dat was goed. Ja, toch? En wat ze ook goed hebben gedaan, positiviteit, Isabito, het volk een woordje voorhouden.
Ja toch. Ja mensen, u ziet dat we zijn hier in Suriname natuurlijk. En natuurlijk wel Lukupeles Ramande. En hier zien we Bix. Iedereen die kent Bix, want in Sande, je hebt sa, ik kan tak altijd naar Bix. Ik had het op brokko in je. Is er iets, ik kan tak aan. Nog een vraag. Nanga Sumayeshi NDP. Want we je nou hard en hier NDP'er. Nanga Sumayeshi NDP kan charen wakap keuze. Want ja, je moet samenwerken met iemand. Ik heb niet echt een idee en ik kijk ook niet echt naar een richting. Wat ik wel wil zeggen, ik doe mijn deel. Ja toch, ik weet hoe ver ik moet gaan. Is dat toch, wanneer ik het moet overdragen. Ik moet zorgen dat die stemmers binnenkomen, die kiezers binnenkomen. En wanneer het daar is dat ze beleid moeten stippelen, dan laat ik het over aan de volgende mensen daar in die top. Zoals te zijn mevrouw Jannie Simons, mevrouw Indrik Walder in Bouderse. Dus die top. Hun gaan bepalen welke richting we gaan. Weliswaar moeten we weten dat ze een verstandig besluit gaan maken in samenspraak met het volk. Daar is de NDP wel voor goed. Zo is het helemaal, want dat was ook de ideologie. Dat je een bundel. Je moet het volk erbij betrekken. Als je het volk niet bij betrekt, heb je een probleem. Want het volk moet snap bakayu toch? Als het volk nog de bakayu, dan is het moeilijk regeren. En dat is precies gebeurd met Santoki. Ama leek toch, gida volk toch, dat ama naba volk bakemoro, dat alles mij stak tegen me. En het was moeilijk regeren, is dat weet toch? Maar toch de man spelen klaar. En het is een geluk, aardig geluk. Dus ik wil zeggen, het is nu tijd dat ze moeten gaan. Ja toch, ze hebben ons flink gepinaard. Dus je roept iedereen op om te gaan stemmen. Blijf niet thuis, ga jullie stemmen, want het is tijd dat we een verandering moeten komen. Ik roep iedereen op, de zwevende kiezers. Welke kiezers nog meer? Alle kiezers. Stemmen jullie voor een beter Suriname. Stemmen jullie niet op dit. Laten we dit wegstemmen. Het heeft niets goeds voor ons betekend. Dat wil ik zeggen. Het heeft niets goeds betekend. Nog voor ons, nog voor onze kleinkinderen. En onze achterkleinkinderen en degene die nog moet komen, komt in deze verdoemenis. Dat gaat niet werken. Laten we deze mensen wegstemmen. We moeten ze afstraffen Suriname. Jullie hebben het gehoord hier vanuit de heer Bix. En wij danken hem. Je hebt ons afstaketen, want de laatste vloot. Nou, dat is maar Oda Holland. En de Holland mij kon ondersteunen. De mij kon dagelijks 3, 4, 5. Zo de mij kon ondersteunen. Dus dat betekent, een boodschap is duidelijk. Ik heb niet 5 jaar zomaar gesproken. Het is duidelijk, het is aangeslagen tot in Nederland, heel Europa. En dit is maar dankbaar. Mooi zo, dankjewel mensen. Dit is het weer vanuit Suriname. Wij gaan verder kijken naar andere sprekers die nog wat te zeggen hebben. Wij danken jullie zeker voor terwijl jullie cultuur. En blijven jullie cultuur steunen, want we doen het voor jullie allemaal. Abo. Ja, beradang sa jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in Suriname. En natuurlijk, Suriname, het is campagnetijd, het is verkiezingstijd. En ja, gezelligheid zeg ik het ook, het is bijna een feest. Dag mevrouw. Dag meneer. Wat is uw naam? Mijn naam is Fabienne Alfaisi. Ik zie dat jullie hier bezig zijn. Wie zijn jullie en wat doen jullie hier? Wij vallen onder een combinatie en daar horen 3 partijen die deelnemen eraan. Eén van ze is PRO, Partij voor Recht en Ontwikkeling, waar ik deelneem in het hoofdbestuur. Je hebt DOE en dan heb je A20. Dus wij vallen nu onder 1 partij en dat is A20. En onder de naam A20 gaan we de verkiezingen in 2025. Wauw, een mond vol. Ja. Goed, Suriname. Hoe gaat het? Het gaat zoals de heren dat wil, zou ik zeggen. Het gaat niet zoals wij dat zouden willen zien op dit moment. Maar we hebben hoop. En niet dat we alleen hoop hebben, we gaan ook voor het beste. Weet u, want dingen gaan zoals het moet gaan. Maar wij mensen die kunnen daaraan invulling geven. En daarvoor zijn we nu bezig. We strijden naar een beter Suriname, zodat het ook beter gaat dan het vandaag gaat. Dat zeggen veel mensen. Ja. Wat zou het verschil zijn als jullie aan de macht zouden komen? Als jullie het voor het zeggen zouden hebben. Wat is het verschil? Het verschil is dat wij geen machtpositie willen innemen. We willen regeerverantwoordelijkheid. We willen de stem zijn voor het volk. We willen voor het volk daar zitten. En we willen ook doen wat het volk van ons vraagt, wat de mensen. Als wij zo rondlopen in elke buurt, de omgeving, dan zie je het verschil. Dan vraag je je af, is dit Suriname? Je loopt en dan zie je vuil op een hoop
voorin op een straat of op een hoek. Een andere buurt die heeft het nog wat beter, een andere buurt niet. En dan vraag je je af waarom het zo moet zijn in Suriname. Het verschil die wij willen brengen is dat wij de Surinamers attent willen maken op hun rechten in Suriname. En daarom deel ik ook mee in de partij Recht en Ontwikkeling. Dat onze rechten ons schenken, dat onze rechten ons niet worden ontnomen, maar dat wij ook weten wat onze rechten zijn. Op dit moment kennen wij alleen onze plichten in Suriname. En als je rechten niet kent, kan je niet voor je rechten staan. Iedereen laat jou merken van dit is jouw plicht, dit moet je doen. Eind van de maand moet je betalen. Er wordt een bepaald maandelijks bijdrage dan gestoot in je kiel. Je bent verplicht het te betalen. Er is geen enkele instantie waar je kan gaan om te zeggen van kijk, dit is niet rechtmatig. Dit kan ik niet betalen, op basis waarvan moet ik het doen. Er is geen instantie, daar ontneemt men al je rechten. En wat wij willen doen, is het rechtssysteem gaan veranderen en het rechtssysteem dan toepasbaar maken in Suriname. Zodat elk individu binnen onze Surinaamse bodem weet waarvoor hij of zij moet leven en wonen in Suriname, in ons geliefd land. Ik vind het heel mooi wat u zegt, fantastisch. Ik hoop dat uw woorden zegen zullen zijn, omdat ja, we willen het allemaal het beste hebben voor de Surinamers. Want als ik zo rondkijk, dan zie ik veel armoede. Armoede van mensen die zeggen, ik weet niet hoe ik morgen ga eten. Mensen die ja, modaal zijn, dus ik bedoel, echt een inkomen hebben, ze werken, maar niet uitkomen. Ja, je moet 2, 3, misschien 4 banen hebben, ik weet het niet. En dan zie je kinderen ook bijna niet. Hoe gaat dit opgelost kunnen worden? Want we gaan de lonen omhoog gaan. Wat gaat er gebeuren? Want ik weet het niet. Wij van de combinatie A20 hebben nagedacht om alvast onze arbeidsinstelling te gaan reorganiseren. Weet u, er zijn heel veel mensen op bepaalde posten die te veel zijn. En dan heb je op een ander post dat niemand daar is. En als je zo hebt dat heel veel mensen op een bepaalde post hebt, dan heb je ook heel veel mensen die thuis zitten. En die graag willen werken om een brood op tafel te zetten voor hun gezin, maar de toegang niet krijgen, omdat anderen daar zitten. En juist mensen die het juist niet nodig hebben, die krijgen de kans. We willen ons ook inzetten voor de kleine ondernemers. Dat ze een lening kunnen krijgen tegen een super lage rentepercentage. Dat die ook hun ding kunnen doen in Suriname. Dat ze kunnen zorgen voor hun gezinnen. En dat de kinderen kunnen eten, de kinderen kunnen genieten van een goede scholing. En dat Suriname op een bepaalde andere positie komt. Dus daarmee zijn we wel bezig. We proberen het planmatig op te pakken. We hebben het ook al opgezet. En als wij regeermacht krijgen na 25 mei, dan kunnen we dat helemaal uitzetten voor Suriname. Ik hoop het zo, want veel mensen beloven. Hè? Ook Chan had beloofd, jongen, Tim Gosdong. Zijn ook change voice, was sitting. En natuurlijk hoop ik dat het lukt. Ja, toch? We kunnen naar mooie dingen kijken, olie. Zou dat een bron zijn van ja, dat het goed zal komen met Suriname? Olie zou werkelijk een bron kunnen zijn, zoals we praten over die oil en gas die opkomst is. Maar we moeten niet altijd zo hoog gaan dromen. Laten we alvast dromen over wat we nu al bezitten. Want wat we nu al bezitten is eigenlijk 0,5%. Weet u, een halve percentage van wat we moeten krijgen. En wat kunnen we nu al doen met onze houtsector, onze goudsector? De deviezen die we bezitten. We hebben heel veel in Suriname. Kunnen we dat al inzetten op de juiste posten, naar de juiste instanties, juiste instelling, waar dan gaat dat geld naartoe? Weet u? En daaraan kunnen we nu al wat doen. En wanneer olie zich aansluit uit oil en gas, dan kunnen we dan betere planning maken. Maar als we nu al gaan dromen over oil en we zijn weer daar en het lukt niet, dan breken we weer onze nek. Want we hebben wel houvast. Laten we nu al met onze houvast zee ingaan en dan kunnen we wel wat doen. Oké, maar wat zou nu de reden kunnen zijn dat het nu niet lukt? Want nu hebben we goud, olie, hout, noem maar op. We hebben zoveel. Maar wat zou nu de reden zijn dat het niet lukt? Het ligt aan het beleid die gevoerd wordt. De Friends and Family beleid die gevoerd wordt binnen Suriname. Maar dat ligt ook aan de keuze van de kiezers. Want waarom klagen we steeds wanneer we altijd de oude politieke partijen de kans bieden?
Dat hebben wij de mensen daar gezet. Maar er is tijd voor een verandering na 50 jaar. Al heb je zoveel huis, je mag zoveel hebben, maar als je geen goede planning hebt, als je het niet goed uitzet, als je het niet goed doorvoert, heb je er niets aan. En het ligt aan het beleid dat gevoerd wordt. Het beleid dat gevoerd wordt. Maar je hebt toch een controlemechanisme, volksvertegenwoordigers die de regering zouden moeten controleren. Waar zijn de volksvertegenwoordigers? Dat is ook het beleid dat gevoerd wordt. Het beleid wordt gevoerd, het wordt niet gecontroleerd en iedereen rondom wordt meegenomen. Zodat iedereen gewoon één taal praat. Want als je daar heb je die friends and family, daar stoot je en daar geef je af. En die gaan op den duur dezelfde taal praten als jou. Weet je, maar als er een goed beleid wordt gevoerd, het is doorvoerbaar, het is controleerbaar. Dan kan je dit wel hebben, maar in heel mindere mate. En dan kunnen elk Surinamer profiteren van wat Suriname heeft. Ik geloof u. Maar het is zo van, ik moet gaan stemmen. Het volk moet gaan stemmen. Ja, we willen volksvertegenwoordigers hebben die daar zitten, die voor ons gaan werken. Maar als je me nu vertelt van, dit is het beleid. Dan waarom ga ik naar de stembus? Ik wil mensen hebben die voor ons gaan werken. Die voor ons gaan zeggen van, de regering, let erop. Dit is echt gaan controleren, wat doet de regering. Maar als dit het beleid is, op wie moet ik stemmen? Op wie u moet stemmen? Stemt u op A20. A20 komt met een heel uitgezette plan om alles wat nu, vooral corruptie, daar willen we echt harder tegenaan gaan. Want elk beleid die faalt met corruptie. En hoe staat het op? Met eerlijkheid, transparantie. En dat willen wij doorvoeren binnen Suriname. Eerlijk beleid voeren. Volkvertegenwoordigers voor goede volkvertegenwoordigers voor Suriname. En we willen werken voor de Surinaamse samenleving. We willen werken voor de kinderen. En daarom zeg ik stem op A20. Oké, mooi. Oké, dus nu weet ik ook van, we krijgen berichten van mensen die zeggen, medicijnen zijn er niet. Mensen gaan naar de dokter. Of je moet heel veel geld betalen. Of Monicarta, of weet ik veel hoe die dingen allemaal heten. Dokterskaart. Dus A20 gaat daar allemaal aan werken. Terwijl het gras groeit, sterven de paarden of sterven de koeien. Dat is wat we momenteel zien. A20 wil werken naar een goede gezondheidszorg. Niet alleen voor één persoon, 2 mensen, maar voor de mens op zich. Dat wil zeggen, voor de geboorte tot je laatste fase wil A20 staan voor die mensen en opkomen voor die mensen en een beleid maken zodat ouderen en vooral ouderenzorg, daar zijn we sterk aan om de ouderen een goede gezondheidszorg aan te bieden. Gezondheidszorg wanneer de mensen dan thuis zitten na hun 60 jaar, dat ze kunnen genieten van Suriname, genieten van hun pensioen. Maar ook zekerheid hebben qua hun gezondheid. Dat ze naar de dokter kunnen gaan. Dat ze niet uit hun weinige pensioengeld weer moeten gaan betalen voor dure medicamenten. Die ze echt dagelijks nodig hebben. En A20 wil zich ook inzetten. Ook voor de vele kinderen die de afgelopen 2 à 3 jaar zijn gaan sterven in de ziekenhuizen. Alleen omdat onze zorgsysteem op een heel laag pitje draait. En je kan die mensen niet kwalijk nemen. Waarom? 1 kracht kan niet een kracht duwen van 10 mannen. Dus soms gaat het heel moeilijk. A20 wil zich inzetten voor goede medicatie. Want medicatie op zich moet ook goed zijn. Geen vervallen medicatie, maar medicatie die doorgevoerd moet worden. Die afgegeven moet worden aan de instellingen die dat nodig hebben. De ziekenhuizen die dat nodig hebben. We willen niet gaan bedelen. We willen op onszelf staan en Suriname vooruitbrengen. En werken aan de mens op zich. De ontwikkeling van de mens, gezondheid van de mens en privatie voor ziekte. Daarover moeten we ook praten. Want we zijn bezig dan met gezondheidszorg en we willen de zieken genezen. Maar we moeten ook kijken naar het voorkomen van ziekte. Zodat wij dan in onze gezondheidszorg niet veel hoeven te pompen. Als je het voorkomt, als je de mensen gezond laat eten, als je de mensen gezond laat blijven en op tijd checkt, dan hoef je dan niet een zieke persoon altijd zo beter te maken. Maar je kan ervoor zorgen dat iemand niet ziek wordt. En daarvoor wil A20 gaan. Ja mensen, jullie hebben het gehoord. A20 wil voor jullie gaan werken. En natuurlijk, 1 vraag nog, slotvraag. Waar loopt u zelf nou tegenaan? Misschien heeft u 2 banen, ik weet het niet.
Is er iets wat u zegt, ai boy? Ja, ik ben social worker. En ik moet zuchten voor wat ik tegenkom. Kindermisbruik. Kinderarbeid. We staan er niet bij stil. Hoe zwaar onze kinderen het hebben momenteel in Suriname. We staan er niet bij stil. We denken aan de ouders die wij elke dag op straat zien gaan. Vroeg 's morgens het huis zien verlaten. Om te werken, om brood op tafel te zetten. Maar in die tussentijd speelt er een hele film thuis. Kinderen worden misbruikt. Omdat mama 2 banen heeft. Omdat papa bijna niet te zien is. Of omdat papa 2 tot 3 banen heeft. En dat kom ik tegen. En mijn hart bloedt. Want het is onze toekomst van morgen. En wanneer we praten over onze toekomst van morgen, dan moeten we weten te voorkomen. Die kinderen ontberen heel veel op dit moment. Kinderen die zonder brood naar school moeten gaan, maar je verwacht dat zo'n kind gaat functioneren. Ik heb scholen, dorpen in en uit gelopen. Om te horen dat een kind gewoon elke dag wordt misbruikt. Dat doet me pijn. En ik sta en ik wil me sterk maken voor de kinderen van Suriname. Omdat ik weet wat ze meemaken. Als social worker mag ik niet alles zeggen. Het zijn dossiers van mensen. Maar als ik het heb over kindermisbruik, dan is het een zeer moeilijke zaak in Suriname. En het is rakend, maar het is ook nijpend. En voor kinderen wil ik me wel inzetten. Ik pleit voor een instelling voor kinderen, of een ministerie, of tenminste een directoraat daarvan, om kinderzorg op te vangen. Weet u, gezinsplanning. Zodat kinderen in een ander centrum terechtkomen van hun leven, waar ze moeten genieten van het leven, maar niet het werk van een volwassene zou moeten doen. Daarvoor wil ik wel gaan. U heeft het gehoord, mensen. We moeten ons best doen dat het goed gaat. En vooral voor de jeugd, de toekomst. We zeggen het altijd, het volk van morgen. Laat ze niet in de steek. Laten we elkaar steunen. En jouw naam is? Fabienne Alfaisi, nummer 15 op de lijst van A20. Ja mensen, daar pleiten we ook voor. Ja? Steun elkaar. Dit is het weer. Heb je nog mensen in Nederland of overal ter wereld die je de groeten zou willen doen? Want dat is iets van Kulturu TV. Ik groet natuurlijk mijn familie. Familie Alfaisi daar. Maar ook alle andere familieleden. Maar ik groet elk Surinamer vanuit deze plek. Overal ter wereld waar jullie zich ook mogen bevinden. En ik vraag, ik weet zoals we zouden zeggen, Nasranang Yukumba Teiberi. Want Nadja a eenheid de. Nasranang a vrijheid de. Maar laten we vechten om onze vrijheid te behouden. Heel mooi gesproken. Dankjewel voor je wijze woorden. En ik wens je heel veel succes. En natuurlijk, met Gods wil, zullen we dus komen. Ja? Dank u. Dank. Ook een fijne tijd voor u. Hartelijk dank. Dankjewel. Even terug naar de basis. Kulturu TV. Wat is Kulturu TV? Kulturu TV is het platform waar het hart van Suriname klopt. Een plek waar stemmen gehoord worden, verhalen verbinden en de community centraal staat. Dank jullie wel. We zijn nu met 50.000 abonnees op Kulturu TV. Elke view, elke like, elk bericht. Jullie maken dit mogelijk. Wat begon als een idee is nu een groeiend platform. Vanuit Suriname en ver daarbuiten. Jullie support geeft ons kracht om door te gaan. We brengen verhalen die inspireren, nieuws dat verbindt en mensen die impact maken. Samen bouwen we naar iets groters, elke dag opnieuw. We doen dit voor de samenleving, voor jou. En dit is nog maar het begin. Blijf kijken, blijf delen, blijf geloven in Kulturu TV. Want met 50.000 abonnees zijn we niet meer te stoppen. Dankjewel dat je deel bent van onze reis. Jouw stem telt, ongeacht je achtergrond, gender of politieke mening. Bij ons heb je een plek.
We bouwen aan een platform waar iedereen gehoord wordt en waar verhalen samenkomen. Blijf volgen, blijf delen, blijf liken. En volg ons ook op Facebook, TikTok en Instagram. Kulturu TV, van jou, voor jou. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu want I guess that I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi e si ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi de se. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi de se. We go diki diki, unegwa so sos manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven Almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi de se. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, bribi de se. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make the fans fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan voorwijsding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mita volk voor de ta eisding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En ook hoe nap de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Kulturu nyunsu, pas te fa stratis refbuntu.
Arkina new Kulturu nyunsu Paste fa stratis respuntu